Het Zaad Hermenieke. Hoe heeft u die opdracht gekregen? Nou, die opdracht die heb ik gekregen, daar ben ik op een gegeven moment voor benaderd. Er zal van tevoren wel een selectie hebben plaatsgevonden. En die opdracht heb ik gekregen van het comité Het Zaad Hermenieke. Volgens mij heette dat toen nog comité Rousseau. De opdracht van dat beeldengroep is, de aanleiding van die beeldengroep is de schilderijen van Crit Rousseau in het café De Vogelstruis. Heeft u zich ook laten inspireren door die schilderijen of een hele eigen invulling eraan gegeven? Nou, ik ben door van alles geïnspireerd, maar ik heb er eens proberen een eigen invulling aan te geven. Zoals ik carnaval zag, ik heb het eerst me afgevraagd, merkwaardig, dat een monument voor iets levens wordt opgericht. Normaal wordt een monument opgericht alleen als de oorlog voorbij is of voor de oorlogsslachtoffers. Nu wordt een monument opgericht voor een groep die nog volop in leven is. Dat moest met de carnaval te maken hebben. Carnaval is natuurlijk volks, vulgair, voor levensdrift. Nou, dat heb ik proberen in dit beeld aan de orde te stellen. Toen het monument geplaatst was, was het bronskleurig. Nu zit er kleur in. Kunt u daar iets over vertellen? Nou, daar kan ik het volgende over vertellen. Er is altijd een diepe wens van me geweest dat het een kleur zou krijgen verder. En hoe dat verder tot stand gekomen is en wat daar allemaal achter de schermen gespeeld heeft, daar ga ik verder geen uitspraak over te zijn nu, zoals ik ze altijd in gedachten heb gehad. Wat is de diepere gedachte achter de beeldengroep Het Zaad Hermenieke? Het gaat dus, in die groep gaat het over levensvrucht, levensdrift, levensvreugde. Maar tevens een overwinning op de dood. Waar we allemaal mee bezig zijn en dat wordt ook met carnaval verder is vaak het overleven verder. Dus het feest van je eigen sterfelijkheid kun je met carnaval uitdrukken. Het is mooi dat ze op deze plaats staan, want op deze plaats, daar is wierook geweest, heidendom. Daar zijn mensen om zeep geholpen, ook onder vele grote publieke belangstelling. Dat kan allemaal. En deze beeldengroep symboliseren ook het leven verder. De zottigheid van het kind, wat Erasmus zegt, en de zottigheid van de ouderdom. Er zit niet veel verschil tussen. Het enige verschil tussen de zottigheid van de ouderdom en het kind is het aantal kalenderjaren dat men de verjaardag heeft kunnen vieren. Dat is het grote verschil. Het is natuurlijk triest als men het ziet verder, zo begint men en men eindigt met dezelfde zottigheid. Dat is niet van mij bedacht, dat is door Erasmus bedacht en uitermate fantastisch beschreven.